Hallo, hallo, hallo. Ik lees vandaag een verhaaltje buiten, want ik ben in de Ardennen. En daar straks lag er daar allemaal ginder, allemaal sneeuw. En toen dacht ik, ik ken een leuk verhaal over de sneeuw. En dat gaat, ik heb het omgekeerd vast. Dat gaat over Tom de Tummetot. Dit hier is Tom de Tummetot. Is het goed als ik jou dat even vertel zo buiten? Het is hier wel koud. Brrr. Maar van verhalen krijg je warm. Kijk, het gaat over 's nachts. Deze nacht fonkelen de sterren, zie je daar, allemaal aan de hemel en iedereen slaapt. In alle huisjes is iedereen aan het slapen. Niet waar. Eén iemand is wakker en is gaan wandelen. Kijk eens goed in de sneeuw. Hier zijn zo stapjes, voetstapjes. Hier is iemand gaan wandelen. En dat is Tom de Tummetot. Kijk, Tom de Tummetot is wakker. Dat is een klein kaboutertje en hij is aan het nadenken voor de deur van de schuur. En ondertussen loopt de Pablo Poes voorbij. Zo hier. Miauw, Pablo Poes. En hij denkt na, Tom de Tummetot. Wat zal ik nu eens gaan doen? Waar zal ik eerst langs gaan? Tom de Tummetot, die is heel oud. Oeroud. Hij heeft al heel veel winters en heel veel zomers en lentes en herfst zien voorbij komen. Niemand weet eigenlijk wanneer hij op de boerderij is komen wonen. Hij woont daar gewoon al heel lang. En nog niemand heeft hem eigenlijk gezien. Want 's morgens, als de mensen wakker worden, dan is hij weg. Maar toch weet iedereen dat hij er is. Dat weten ze. Kijk eens. Tom de Tummetot die doet heel stilletjes zijn ronde, 's nachts in het maanlicht. Hij waakt over de boerderij. Hij gaat op de zolder, in de stal, overal gaat hij langs. In kleine holletjes, overal zie je zijn kleine voetstapjes in de sneeuw. En eerst, kijk eens bij wie gaat hij eerst langs? Ja, bij de koeien. Die staan daar in de stal en daarboven staan de kippen. Of de duiven, denk ik dat het zijn. Die staan daarboven. Het is daar warm en het is daar donker in de koeienstal. En de koeien loeien zacht. En ze zijn aan het nadenken over de lente en over fris gras en over de zon en lekker warm in de zomer. En Tom de Tummetot spreekt tot hen. Hij fluistert hele kleine dwergenwoordjes in de oren van de koeien. En hij zegt, veel winters en zomers heb ik zien komen en gaan. Maar nog een beetje geduld, want het wordt gauw weer lente. Niet ongerust zijn koeien, het komt in orde. En dan gaat hij langs, ja, je ziet het al, hè? Dan gaat hij langs bij het paard. Ik ga het zo houden, dan kan je dat beter zien. Kijk, hier ziet Tom de Tummetot en hij gaat langs bij het paard. En daar schijnt de maan naar binnen door het raam. En het paard staat er. Hij snuift een beetje en hij droomt van een wei vol gras waar hij kan rondlopen en waar het mooi zomer is en lekker warm. En Tom de Tummetot spreekt tot hem. En dwergenwoorden fluistert hij hem toe. Vele woorden, paard, heb ik zien komen en gaan. Oh, vele winters en veel zomers heb ik zien komen en gaan, tuurlijk. Heb nog even geduld, want snel wordt het lente en dan kan jij weer door de weien spurten en draven. En dan gaat hij bij de schaapjes langs. Kijk eens, heel veel schapen zitten er daar op de boerderij. En die schapen, die hebben hun ogen toe. En die schapen, die blaten zacht in hun slaap. Ook de ram. De ram die zit hier. Dat is een toffe ze, de ram. En ze dromen van echt lekker, lekker, lekker gras. En dwergenwoorden fluistert hij hen toe. Hij zegt, sst, vele winters en vele zomers heb ik zien komen en gaan. Nog eventjes geduld. Jullie vacht beschermt jullie tegen de koude en er is hier lekker veel hooi en de lente komt er snel aan. Nog eventjes winter, jongens. En dan gaat Tom de Tummetot. Oh, kijk eens, bij dieren die op een stok slapen. Ja, de kippen. De kippen die zitten in hun droom, zitten die zo'n beetje te tokkelen. Zo. Want die
wonen wel graag binnen, maar die wonen liever buiten, maar het is te koud voor hun pootjes. En dwergenwoorden fluistert hij hen toe. Zeg, kippen, vele winters en veel zomers heb ik zien komen en gaan. Nog even geduld en jullie kunnen weer lekker graantjes pikken buiten in de zon. En dan gaat Tom de Tummetot naar buiten, want buiten woont er nog een dier. Kijk, het is de hond. De hond die ligt in zijn hokje en zelfs op het hok ligt er allemaal sneeuw. Die hond die heet Caro, heet hij. En die wilt eigenlijk zo, oh, het is hier zo koud in mijn hokje. Maar Tom de Tummetot zegt, dwergenwoordjes fluistert hij hem toe en hij zegt, Caro, Caro, vele winters en zomers heb ik zien komen en gaan. Nog even geduld, dan komt de lente eraan en dan kunnen we samen in het bos. En dan kan de zon jou lekker verwarmen. En dan gaat Tom de Tummetot in het huis. Kijk, en daar slapen de mama en de papa. En die zijn aan het dromen van 's avonds een aperitiefje drinken in de tuin. Of die zo een lekker terrasje doen met heel veel mensen. En dat er keiveel volk komt en dat je niet moet mondmaskers aandoen. En Tom de Tummetot zegt, lieve mensen, veel winters en zomers heb ik zien gaan. Maar nog even geduld, want de lente komt eraan. En dan gaat hij heel stilletjes weg, want ze mogen hem niet zien. En dan gaat hij naar de kamer waar de kindjes slapen. En die kindjes die dromen keilekker. Ah, en ook tegen hen fluistert hij dwergenwoordjes. Lekkere, mooie dromen fluistert hij in hun hoofd. En op het einde gaat hij bij de poes. Bij de Pablo-poes. En de Pablo-poes die ligt in het maanlicht, maar die droomt eigenlijk van liggen in de zon. Op een mooi stukje gras. Oh, gezellig voor de Pablo-poes. En hij doet zo, zegt de Pablo-poes. En Tom de Tummetot zegt, hey, Pablo-poes, geen probleem hoor. Vele winters en zomers heb ik zien komen en gaan. Nog eventjes wachten, want de lente komt eraan. Hier krijg je van mij een tasje met melk en water, want melk is niet goed voor poesjes. En dan kan je al dromen van de zon. En dan gaat Tom de Tummetot zelf dromen van de lente. Van bloemen in de wei, van veel gras, van lente, van veel mensen samen, van gezellig, gezellig, gezellig. Maar hij zegt, ik moet nog even wachten. Ik weet dat, want ik ben al heel oud. Want veel winters en zomers heb ik zien gaan, maar ik weet, de lente komt eraan. En dan, iedereen is aan het slapen, weet je nog? Hier in alle huizen en alle dieren, behalve één iemand. Dat is Tom de Tummetot. Die waakt over iedereen. En hij wandelt met zijn stapjes. Tup, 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 tup. Doet hij zijn ronde. Elke nacht. Zo komt alles altijd in orde. Misschien heb jij ook wel een Tom de Tummetot in jouw huis. Zo'n kaboutertje dat voor jou zorgt als je moet gaan slapen. Dat zou wel leuk zijn, hè? Ha! Dat was leuk, zeg, een boek buiten lezen. Ik denk dat ik dat morgen ook ga doen. Ik wens jullie een hele fijne dag nog. En graag tot morgen. En goed kijken, hè. Kijk goed of je misschien een kleine kabouter ziet.